nog respect voor de romantiek. Ik heb nog respect voor oude waarden en traditie. Ik heb nog respect voor ABBA. Ja, dan mogen ze zeggen wat ze willen. Ik heb altijd respect voor ABBA. Sorry. Maar die heten niet echt ABBA, hè? Dat is niet die hun familienaam of zo. Dat zijn geen vier ABBA's, hè? Hallo! Dat is Agneta, Benny, Björn en Frida. Eigenlijk is dat Abbebuf. Of Vbeba. Bobaf. Bobofa. Of Noni. Als ze de derde letter van hun naam hadden gekozen. Noni, Nino, Noin. Of een combinatie van letter 2 en 3, dan was het misschien wel Gjurnin geweest in plaats van Abba. Gjurnin, blech. Gjurnin, met die naam, hè, als Gjurnin, had ze vast en zeker het Eurosongfestival verloren. Ja, dat was een andere groep gewoon, een of andere Duitse kutgroep. Heinrich und Ludo, met het lied Das Ruhrgebied is zo schön. En dan was dat lied een hit geworden en het Ruhrgebied een toeristische trekpleister. Dus dan moesten wij allemaal verplicht op vakantie naar het Ruhrgebied. Tussen de fabrieken en de moffen met hun verschrikkelijke neuzen. Vol moffensnot. En dan verzamelen ze dat moffensnot en dan boetseren ze daar kleine Hitlertjes mee. Smeerlappen. Dus dan lig je daar lekker te zonnen aan de oever van de Rijn met links schoorsteenpijpen en rechts neuskeutel-Hitlertjes. Toffe vakantie. Sigurnin. Maar bon, het was niet Gjurnin. Gelukkig. Het was wel degelijk ABBA. En de ABBA's die hebben één lied. En dat lied heeft voor mij... bijzondere betekenis, eigenlijk. Want dat lied, dat zingen ze voor een kleine jongen. En die kleine jongen, die heet Fernando. Het lied heet ook Fernando. Dus dat is erg toepasselijk dan. En dan zingen ze dat, de ABBA's, en dan zie ik die daar zo zitten, Fernando. Fernando is een kleine jongen, en die zit ergens in een bushalte, helemaal alleen, het is koud, er is mist. Hij is bang, zo zit hij daar, Fernando. Rond te koekeloeren. En uit de mist komt ineens een mevrouw. Een mooie, grote, blonde mevrouw. En die komt bij hem in de bushalte. Zo, Jackie. En ze zingt voor hem. En ze zingt... Hoor je de drums, Fernando? En Fernando luistert. Maar hij hoort geen drums. Maar het is niet erg. Dan, die mevrouw zingt al verder en ze zingt... Haha, er is iets in de lucht vandaag. De sterren schijnen voor jou en voor mij. Fernando kijkt. Maar hij ziet geen sterren, want er is mist. Dat is niet erg. Dan kijkt hij wel naar die mevrouw. Die mevrouw die is zo mooi groot en ze heeft gouden haar. En cowboylaarsjes. En voor de rest helemaal niets. Zo staat ze daar te zingen met haar schaamlippen flapperend in de wind. Niet waar. Er is geen sprake van schaam. Ze heeft geen schaamlippen. Jawel, iedereen heeft schaam, maar we weten het niet, want we zien ze niet. Want er staat een hond voor. Woef. Hij zit naar de schaamlippen te kijken. Die hond is de seksmaniak. Nou, dus dan stappen ze zijn tanden uit zijn bakken. Zo, paf. En trekken hem een poot uit. Wat? Daar ga je poot maar zoeken, geile rothond. Zegt Fernando dan. Daarover gaat dat lied. Niet alles staat misschien letterlijk zo in die tekst. Dat zijn dan dingen die ik weet. Van Benny.